Uit Psalm 27. De Heer is mijn licht, mijn behoud, wie zou ik vrezen? Bij de Heer is mijn leven veilig, voor wie zou ik bang zijn? Ik vraag aan de Heer één ding, het enige wat ik verlang. Wonen in het huis van de Heer, alle dagen van mijn leven. Om de liefde van de Heer te aanschouwen, hem te ontmoeten in zijn tempel. Jezus betrekt de woorden van de psalmist op zichzelf. Ik ben het licht van de wereld, zegt hij. Tot die krasse uitspraak kan hij komen vanuit zijn verbondenheid met God. Door en voor die verbondenheid zal hij zichzelf helemaal weggeven aan het kruis. God, onze steun en toeverlaat, wij loven u voor uw welwillende liefde, voor uw nabijheid in tijden van beproeving, voor uw licht dat ons op donkere momenten tegemoet komt. Maak ons leven tot een zegen voor anderen. Help ons de eenheid in verscheidenheid te bewaren, als een getuigenis van onze verbondenheid met u. U die bent Vader, Zoon en Heilige Geest, één God, nu en in de eeuwen der eeuwen. Amen.